mijn dochter belde uit Boetenpost dat de moordenaar van Marianne Vaatstra is gevonden. Nou, het is oplucht en vooral voor Bouke Vaatstra. Ik ben zo blij. Wie alle jaren. Ik tot ziel dorp. Want we leven altijd mee. En we gaan al die 13 jaar in spanning zetten. Kwam er nou maar eens. Een hele opluchting dus. Ja. Echt. Ik vind het mooi dat 10 jaar dat het nou opgelost is. Want dan kregen we wat rust hier in de wedstrijd. Dat is, ik run hier alle jaren lang, dan bouw ik het altijd beter dan mij. Dat ik denk van, ja, dit is mooi voor iemand. En ik hoop je al de rust krijgt. Dat is, Dit is echt wie je blied. Dit is geweldig. En ik hoop ermee dat het wel zo is. Want dat is nog even overwachten natuurlijk. Maar voor die mensen natuurlijk is het geweldig. En voor u zeg, de Warpek, die ben echt trots, ja, echt een beetje trots erop dat er oppakt is. Dat het eigenlijk oplost is. Ja, het is van de wedstrijd nou een opluchting dat de dader pakt is. Maar ja, nou komt het nog, nou komt de rechtszaken nog. En is het hem echt? Dat moet eerst nog uitblikken. Nou ja, het is eigenlijk gewoon wel een beetje feest eigenlijk. Het is sowieso voor de Warp een goede ding te pakken, want het is vanzelf al die, nou ja, die praatjes eromheen en weet ik het volle wat. En voor de familie Vaatstra denk ik sowieso dat het een hele feestdag is. Wij zijn tegen omdat de vertochter net uit de Westerijn komt. Want ja, de Westerijn, had je in het verleden zeggen dat Marianne Vaatstra vermoord werd en wat jij kwam, zie je het altijd over de Westerijn. En ja, maar dan moet hij haar ook wel kennen en dat soort verhalen. Dat is net goed voor het imago van het dorp. Oh, het woord, dat is echt om hoeken wel in de omgeving. Dus ja, ik kan me voorstellen dat een soort mensen hem echt wel gewoon kennen. Zit er nog een soort beroering aan, denk je? Nou ja, ik denk, het is hier wel in de buurt. Maar ja, toch nog wel een kilometer of 3-4 hierbij. Maar beroering, nou, ik denk net zozeer dat het beroering houdt. Het is natuurlijk daar ook een menselijk drama wat hij plaatsvindt. Als de man trouwd is en Bernhard, zat het liekert, ja, dan is dat voor die mensen natuurlijk ook een geweldige smet op het dorp, maar vooral voor zijn familie.